je niks aan het leven. Want het doet ook wel even, wil je kind te laat zijn leven dan. Mannen van de Wiese, van harte gefeliciteerd met een geweldig 2011. Ik hoop dat voor 2011, 2011 en 2011 nog mogen vieren. Hey, omhoog dat glas en we zeggen: Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ziggy Zange, Ziggy Zange! Ziggy Zange, Ziggy Zange! Wiese! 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 Jongens, op uw gezondheid, dat we nog gewoon mogen drinken! Oh, shit. Ja, zeker. Hey, Wiese! De hometown wordt natuurlijk eens hier in Hoorn. En de zak van de koning zei bij mij. En voor Jeker Wiese, is dat voor Jeker Wiese? Jo. Voor Jeker Wiese is er een leuke attentie, moet ik zeggen. Ah. Niks seksueels, ga niet. We moeten dus in een fijne, we moeten een vullen. Ja, die klatsen. De klatsen. De meest weten wat de bies denken. Dat is niet bekend. Ja, dat is een nummer zo'n bies. Ja, nooit gelukt misschien weer, maar vanavond niet meer. Ja. Hey, ik geef even de andere aan Cheyenne en de microfoon aan Cheyenne. Zoals je sorry, de wieze monster van de kronkel, als ik het zeg. Ik vind het heerlijk dat je er nooit hier naartoe komt. Dankjewel daarvoor. En de meneer van de Wiese Beer heeft een beetje de shake gehouden, want zo van ook daar ook zijn. Dus dit cadeautje, je mag ze in de hoed pakken en vervolgens is het even allemaal in de doos. Als je het allemaal moet bepakken, kost zilverpapier. Zie je aan de doos in de doos? Ja, de wedstrijd is de magische doos.